Klaar. Nee, je moet bepalen waar die moet komen. Hij zit er toch al in? Ja, en hij zit nog los. Er moet even tijdelijk iets in, dat we kunnen kijken waar die moet komen als jij erin zit of als ik erin zit. Maar hij kan toch maar... Hij moet vast. Dus we kunnen hem toch niet verzetten. Verstellen. Misschien moet hij meer naar voren als jij erin zit. Hij is nou te laag. Te laag? Ik heb geen idee, ik heb hem maar wel laten zakken. Oh, hij kan wel zo laag. Hij moet op de aandrijflijn. Ik moet even een filmpje erop zetten. Ja, kan ik zitten? Je zit vast. Hij schuift niet. Zit hij goed? Ja. Hij zit zacht. Rocco is nog veel te hoog. Er nog een helm tussen. Prima afstand. Misschien moet hier. Daar het pedaal komen. Ja, Hier. nou weet ik niet meer hoe ik zat. Hè? Ik weet niet meer hoe ik zat. Als daar het pedaal zit. Hier. Als het pedaal hier zit bij die. Ja? Ik kan wel remmen. Nou weet ik niet meer of ik daar Laat kom. jij dan kunnen. Nou, gaan we even kijken dan. Eruit, oude man. Ja. Dan kan ik hier nog staan. Rechts zitten. Achter. Klik, klik. Daar. Nee, naar voren. Je trapt hem naar voren. Naar voren. Als het pedaal hier zit, dan zit jij nog niet tegen. Ja, juist. Dan zal het pedaal iets terug moeten. Ja, anders kan ik niet echt. Houd hierop. Maar korte pootjes. Ja, komt er goed uit? Ja, dat moet nog gemaakt worden dus. Koffie. Ja? Hoe ver ben je al? Dat is niet ver. Ik weet nog niet hoe ik hem was gezet. Had je dat nog niet getekend? Misschien moet ik dat pas op laten doen. Moeten we zien, we moeten de gordels vast. Dat moet ook ergens. Dus nu moeten we nog foam hebben en die gaan we erin plakken. Iets meer als plakken, dit. ja. Of polijsten. En dan gaatjes erin. Met water. Voor de gordel dacht ik, maar dat Hm? kan ook. Voor de gordel. Daar zit er wat in. Ja, maar in de foam dan ook. Ja, dat wel licht. Dat is wel handig. Maar als de motoractie nog niet komt, Ja, dat weet ik niet. Kunnen Als ik op de we- motoractie dan ik wou eigenlijk eerst pabbelen doen. kunnen we misschien ons eerste evenementje dingetje doen. Wat? Ik wil niet te veel zeggen, dadelijk heb ik het allemaal verklapt. We gaan dan toch misschien naar... Ja, dat gaat toch gewoon door of niet? Nou ja, als de motor er niet op staat, dan is het een beetje saai om naar te kijken, denk ik. Dus als hij uit elkaar ligt, Kan dan... dat toch altijd op? Ja, maar als hij Oh. uit elkaar ligt, kan het er niet op. Dus dan kunnen we er niet heen. Het doorwerken gaat wel voor op of we daarheen gaan of niet. Dus misschien zijn we dan te zien in Brabant, ergens, waar mensen de Leopoldpark kunnen komen bekijken. Maar dat zeggen we tegen die tijd wel. Dat houden we nog even geheim. Nog even spannend. Dat moet ook kunnen. Nou, bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende keer.